In het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er heel veel animo is voor een baan bij justitie. Dat bleek tijdens de banenmarkt die het ministerie van Justitie afgelopen vrijdag en zaterdag had georganiseerd in het WTC. Meer dan 6000 mensen kwamen daarop af en bijna 5500 mensen hebben gesolliciteerd. Ongelooflijk veel mensen dus die een baan zoeken bij justitie. Dat betekent enerzijds dat veel mensen een baan willen bij de politie, de brandweer, de gevangenis of een ander onderdeel van het ministerie van Justitie. Maar ook dat er veel mensen daadwerkelijk gewoon een baan zoeken. De minister van Justitie, Shalton Hato, was heel tevreden over het grote aantal. Volgens hem was dit de eerste keer sinds 10-10-10 dat zijn ministerie de deuren volledig heeft geopend om informatie te verstrekken. Er worden meer dan 100 mensen gezocht voor een baan bij justitie. Nederland akkoord met Enya-deal. Dat heeft de staatssecretaris van Koninkrijksrelaties, Alexandra van Huffelen, laten weten. Dat is goed nieuws voor de 30.000 mensen die op Curaçao een pensioen hebben afgesloten bij Enya. Sommigen krijgen het pensioen al, sommigen moeten het pensioen nog krijgen. Maar het geeft rust omdat er door de regeringen van Curaçao, Sint Maarten en de Centrale Bank al een akkoord was bereikt. Ook de College Financieel Toezicht had zich daar positief over uitgesproken. En nu ook Nederland. En het heeft ook nog tot gevolg dat de rente die Curaçao nu betaalt voor de coronaleningen, die is meer dan 5%, naar beneden kan. En daar zal de komende tijd over worden onderhandeld. Aan het eind van deze uitzending, verderop moet ik zeggen, ziet u ook nog een deel van de persconferentie van mevrouw Van Huffelen. Waarom geen aandacht voor vakbonden? Dat heeft Kenneth Valpoort gezegd. En hij is lid van de Nationale Dialoog en natuurlijk vakbondsman. Hij betreurt het dat tijdens het bezoek van de staatssecretaris Van Huffelen, zij besteedde bijna 4 dagen op Curaçao, er geen ruimte was om te praten met de vakbonden. De staatssecretaris heeft onder meer gesproken over de hervormingen die moeten worden gemaakt op het gebied van sociale ontwikkeling. Daar is nog veel werk te verrichten op onder meer de arbeidswetten. En waarom is er dan niet gesproken met de vakbonden die toch ook willen dat er iets verbetert aan de speciale regelingen die er nu zijn voor mensen die werken. Dat wordt besproken in de Nationale Dialoog met het bedrijfsleven, met de overheid. Dat verloopt niet heel voorspoedig en ze hadden graag met de staatssecretaris hier ook over willen praten. Alleen maar om te laten zien dat ze ook een volwaardige partner in dit hele aspect zijn. Helaas is dat niet gebeurd, aldus Valpoort. 12 kratten met exotische dieren. Opmerkelijk nieuws. De kustwacht heeft dit weekend een boot aangehouden. Een lokale boot die richting Curaçao voer. Aan boord waren 12 kratten met exotische dieren, waaronder vogels. Er waren geen vereiste documenten aanwezig om deze dieren op ons eiland toe te laten. Daarop is besloten de beesten in beslag te nemen en werd de veterinaire dienst ingeschakeld om ze over te nemen. En dan gaan we naar de beste supermarkt of de best gesorteerde supermarkt. Het heeft allemaal te maken met het eind van Quaresma. Goede Vrijdag. Mensen zullen veel visgerechten maken. En er is onderzocht door de Consumentenvereniging welke supermarkt het beste gesorteerd is. Onder meer als het gaat over zalm, oesters en sardientjes in blik, bokkel, bakkeljauw, groenten, eieren, al dat soort zaken. Meer dan 80 producten. En daaruit naar voren is gekomen dat de best gesorteerde supermarkt van Curaçao Mangusa Hypermarkt is. Gevolgd door Centrum Piscadera en Mangusa Rio. De beste prijs krijgt u ook bij dezelfde 3. Mangusa Hyper, Mangusa Rio en Centrum Piscadero. De Consumentenbond heeft daar een heel verslag van gemaakt en dat kunt u vandaag ook in de extra zien. Heel veel auto-ongelukken dit weekend. Er waren echt veel auto-ongelukken afgelopen weekend. En onze fotografen die hebben dat allemaal op beeld gezet. Ik zal het even kort met u doornemen. Zaterdag knalde een auto tegen een bus aan ter hoogte van Scheidelaar. Daarbij waren geen gewonden. Bij pompstation Parera raakte een auto op de zijkant en die hebben ze zelf weer recht getrokken. Bij Mitsubishi Motors richting Julianadorp is zaterdagnacht zijn 2 auto's frontaal tegen elkaar gereden. 4 gewonden, die zijn naar het ziekenhuis gebracht.
Eén auto is tegen een boom en een ander tegen een stoplicht geëindigd. Zondag bij Kajat Nathan, in de nacht van zaterdag op zondag, raakte een chauffeur de macht over het stuur kwijt en knalde tegen een straatnaambord. Op de Cascoraweg is ook een auto op zijn kant gekomen, macht over het stuur verloren, niemand gewond. En zondag later op de dag bij Parera was een ongeluk tussen twee auto's waarbij één persoon ernstig gewond raakte. Bij Siman Santu, eind van de week, zijn veel mensen een paar dagen vrij. Helaas zien we dan altijd meer auto-ongelukken, dus alsjeblieft mensen, rij voorzichtig. Curaçao speelt gelijk tegen Alanyaspor. Voetbal, want Dick Advocaat, de bondscoach van Curaçao, heeft zijn tweede oefenduel niet weten te winnen, maar ook heeft niet verloren. 2-2 tegen Alanyaspor, die speelt in de Turkse Super League. Jero Margarita opende in Alanya na een half uur spelen te scoren. Het werd eerst 1-0 voor Curaçao, toen 1-1, toen 2-1 voor Curaçao, uiteindelijk 2-2. Dus Advocaat is ongeslagen gebleven en in juni zijn de WK-kwalificatiewedstrijden. Dan moeten we onder meer tegen Aruba en die hebben een vriendschappelijke voetbalwedstrijd afgelopen zaterdag tegen een team van de Dominicaanse Republiek gespeeld. Die hebben daarmee verloren. De wedstrijd tegen Aruba is 8 juni. Dat zal waarschijnlijk op Aruba worden gespeeld als dus een kwalificatiewedstrijd voor het WK. Op 5 juni speelt Curaçao thuis tegen Barbados. Dan heb ik even tijd voor een kleine break. Zijn we zo bij u terug. Welkom bij Heavy Mix Concrete. Heavy Mix Concrete is in 2009 opgericht door de familie Vieira. Toentertijd bestond de vloot uit 4 betonmixers, 1 pomptruck en een hele simpele betonplant. Maar kijk nu wat het is geworden. 14 betonmixers, 6 betonpompen en een nieuwe betonbatchingplant. Bij onze nieuwe batchingplant vindt de menging plaats in de mixer van de betoncentrale en niet in de truckmixer. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. En we beginnen op Aruba, want daar heeft de kustwacht in de nacht van vrijdag op zaterdag een boot met 9 ongedocumenteerde Venezolanen aangehouden. Vanaf de boot was vlak voor de aanhouding 850 kilo drugs overboord gegooid, cocaïne en marihuana. En die zijn door de kustwacht ook in beslag genomen. Het is allemaal gisteren bekendgemaakt. De 9 ongedocumenteerde Venezolanen zijn overgedragen aan de Arubaanse politie, net als de drugs. En die zullen worden vernietigd. Het onderzoek is nog wel gaande. Dan gaan we naar Bonaire, want daar werd afgelopen vrijdag een persconferentie gehouden. En gedeputeerde Nina Den Heijer die heeft verklaard dat er op het eiland wel sprake is van meer gevallen van dengue in de afgelopen jaren. Maar dat het aantal gevallen al enkele weken niet meer groeit. Dus het was meer dan gebruikelijk.
maar al een paar weken groeit het aantal niet. Er is ook niemand overleden door besmetting met het dengue-virus. En er zijn 2 mensen in het ziekenhuis opgenomen, maar het valt dus mee. Wereldwijd, vooral in de Cariben, is er heel veel aandacht voor de toename van dengue, ook in Zuid-Amerika. Er zijn mensen overleden in Zuid-Amerika, maar wat Bonaire betreft valt het gelukkig mee. Ook Curaçao heeft te maken met een stijging van het aantal dengue-gevallen. Dat gaat mondjesmaat, maar het blijft stijgen. Reden dus om daarvoor uit te kijken. Dan gaan we nu naar de persconferentie van staatssecretaris Van Huffelen. Die was hier op Curaçao en haar bezoek stond voor een groot deel in het teken van de onderlinge regeling samenwerking bij hervormingen. Een hele mond vol en in het kader daarvan heeft de staatssecretaris gesprekken gevoerd met de premiers en de ministers om na een jaar na het begin van deze samenwerking om te komen tot hervormingen te kijken hoe gaat het daarmee en hoe staat het met de voortgang van het landspakket. Boa tarde, me está contento de estar back naar Curaçao. Ontzettend fijn hier te zijn. Het is inmiddels een jaar geleden, ongeveer een jaar geleden, dat we een onderlinge regeling tekenden met Curaçao, Aruba, Sint Maarten en natuurlijk Nederland. En dat is ook de reden waarom ik hier ben. En ik heb gezien in het bezoek van de afgelopen dagen dat er ongelooflijk hard gewerkt is sinds die tijd. Tijdens het bezoek van de afgelopen dagen heb ik samen met de bewindspersonen Pizos, Larmonie, Stefania van Heidoorn, Martina en Seintje gesproken. En natuurlijk ook met hun medewerkers om te kijken waar we staan. Over hoe onze samenwerking gaat en vooral ook wat we in de komende tijd samen nog kunnen doen. We hebben onderschreven met elkaar wat het belang is van die landspakketten en de hervormingen. Voor de inwoners van Curaçao, voor de versteviging van de economie, de verbetering van sociale zekerheid, het onderwijs, de zorg en alle thema's die daar onderdeel voor zijn. En we hebben het ook gehad over wat we in de komende tijd samen nog verder moeten doen. Want we zien dat er veel gerealiseerd is, maar we zien ook dat het nodig is om verder te gaan. We zien dat er een noodzaak is om verder te gaan met sociale hervormingen. Omdat het ook belangrijk is om stappen te zetten. En het is best ingrijpend om daarmee aan de slag te gaan. Ik heb uitgebreid gesproken met minister Larmonie over die hervormingen, onder andere op het gebied van sociale zekerheid en de arbeidsmarkt. Ik zie dat we aan het werk zijn, met z'n allen. En zeker ook hier. En ik zie ook dat het niet altijd eenvoudig is. Er zijn vele problemen en thema's die complex zijn om aan te pakken. En wij gaan dan ook, dat hebben we ook afgesproken, in de komende maanden verder te kijken over hoe we kunnen zorgen dat al die elementen van de landspakketten die we zo van belang vinden, ook weer verder kunnen inzetten. En ze gaf ook nog nieuws over Enya. Ik gaf het al eerder in het nieuws aan. Nederland is akkoord met de oplossing zoals Curaçao, Sint Maarten, de centrale bank op tafel hebben gelegd. Het CFT, College Financieel Toezicht, was al akkoord en nu Nederland ook. Dus dat betekent dat de komende 30 jaar er steeds jaarlijks geld moet worden gereserveerd op de begroting door Curaçao en Sint Maarten. Maar op die manier zijn de pensioenen van alle mensen die een pensioen hebben afgesloten bij Enya wel gegarandeerd. En dat is heel goed nieuws. Kijk naar wat de staatssecretaris erover zegt. Want ik kan mij goed voorstellen dat vele Curaçaoënaars zitten te wachten op nieuws over Enya. Over wat er staat, hoe het staat met hun pensioen. En de Nederlandse regering, en dat is nieuws dat vandaag naar buiten komt, hier op dit moment, vindt dat de door de Curaçaose regering en die van Sint Maarten en de centrale bank gekozen oplossing voldoende solide en duurzaam is. En daarmee kan deze oplossing dan ook definitief worden gemaakt. En dat betekent dat we nu kunnen overgaan, dat kan worden overgegaan, tot een langjarige herfinanciering van de COVID-leningen met een lagere rente. Maar het is belangrijk, vooral belangrijk, dat dat betekent dat deze oplossing die nu verder kan worden afgerond door de regeringen van de beide landen en de centrale bank. Dat betekent dat er een oplossing is voor de 30.000 mensen die zeer waarschijnlijk met heel veel spanning daar hebben uitgekeken en die pensioengerechtigd zijn, aangesloten zijn, verzekerd zijn bij Enya. Een belangrijke stap om te komen tot een definitieve oplossing. En het is vooral ook belangrijk dat die oplossing natuurlijk verder wordt uitgewerkt, ook in de begrotingen van de regering van Curaçao en Sint Maarten, zoals het CFT eerder heeft
geadviseerd. En dan gaan we naar Venezuela, want daar staat heel veel in het teken van de aanstaande presidentsverkiezingen van 28 juli. Er heeft zich een populaire komiek, Benjamin Rauseo, en een evangelische pastoor, Javier Bertuzzi, gepresenteerd. Zij doen mee aan de presidentsverkiezingen, maar de meeste aandacht gaat uit natuurlijk naar de oppositiepartij onder leiding van Maria Corina Machado. Zij kan zelf niet meedoen aan de verkiezingen, tenminste dat is door de kiesraad niet toegestaan. En daarom gaat ze samen met Corina Joris, een 80-jarige filosoof en universitair docent, de strijd aan. Die zou, als het goed is, zich wel kandidaat kunnen stellen. Maar wie zich precies allemaal mee gaan doen aan die presidentsverkiezingen is nog niet bekend. Er doen heel veel verschillende kandidaten mee. En volgens de oppositie zijn er ook weer kandidaten die eigenlijk geen kans maken, maar die alleen maar voor de show meedoen. Zelf zal president Nicolás Maduro vandaag zich kandidaat stellen. Maar de uiteindelijke lijst die komt pas eind april beschikbaar. En zoals bekend zullen de presidentsverkiezingen op 28 juli worden georganiseerd. De vorige is door 60 landen in de wereld niet erkend, omdat ze niet eerlijk zouden zijn geweest. We gaan kijken hoe zich dit nu verder afhandelt. De oppositie zegt in ieder geval dat ze van alle kanten worden tegengewerkt. En die stellen dat er geen sprake is van een eerlijk proces tot nu toe. We houden het voor u in de gaten en we zijn er morgen weer met meer nieuws bij Access Journaal. Ik hoop u ook het allerbeste. Tot ziens. Dag.